herinner mij dat de eerste verhalen van jou destijds in het Nieuw Wereldtijdschrift verschenen. Herman de Koning was een groot bewonderaar van Raymond Carver. Mm-hmm. En jij zat daar toen heel dichtbij, hè? Ja, ja. En ik denk dat het daarom wel was dat Herman mijn verhalen wel kon smaken. Ik moet zeggen dat voor mijn schrijverschap, als ik dat wat zwaar beladen woord mag gebruiken, toch wel heel erg belangrijk is geweest. Ik heb in het begin van die carrière toch wel heel veel steun ervaren van mensen zoals Herman de Koning, die dan... Hij schreef je ook lange brieven. Hij schreef mij lange brieven, ja, die ik nog altijd heel erg koester. En hij zorgde er ook voor dat ik publicatiemogelijkheden kreeg. Ja. Mm-hmm. Zal ik maar dat vertellen over wie het gaat? Luister. Hij heeft een autobiografie geschreven. Maar die man waarover hij schrijft is niet hemzelf en is ook iemand die niet bestaat en nooit bestaan heeft. En dat is die luitenant-kolonel de Montmort die zich in de hogere klasse bevindt. En toen ik dat heb gelezen, want het is eigenlijk heel toevallig. Op een bepaald moment wordt dat nog eens in het Nederlands vertaald. En daardoor komt dat ook terecht in de uitzending die ik presenteer. En ik begin daarin te lezen en ik denk, dit is zo geweldig. Waarom? Omdat het alles bevat wat eigenlijk een roman dient te bevatten. Het hele leven namelijk. En dat leven van die man die wordt beschreven, daarin zit werkelijk alles. Haat, liefde, geboorte, dood, eros, thanatos, alles. En dat zit daar zo prachtig in doorgeweven en zo prachtig in beschreven, terwijl het heel eenvoudig is. Want die man die mag dan wel, de bedoelde schrijver, die mag dan wel heel erg uitvoerige, lange 19e eeuwse zinnen schrijven. Uiteindelijk zijn het zeer eenvoudige zinnen en wordt het hele verhaal heel eenvoudig verteld, zodanig dat je werkelijk geen inspanning moet doen om in die roes te komen. Je wordt helemaal beroest, je gaat helemaal mee in dat boek en je leest een week aan een stuk, want tot zo dik is het boek dan ook wel. Dat verhaal van die man die nooit heeft bestaan. En je komt zoveel te weten over het leven, dat ik dit eigenlijk helemaal bovenaan plaats nu. Die totaal vergeten schrijver, alhoewel ik ogenblikkelijk wist waarom dat hij ooit de Nobelprijs heeft gekregen. Want als je dit kunt schrijven... En ligt dat nou daar? Kunnen we dat allemaal kopen? Ik heb het niet bij... Misschien ligt het daar wel, ik weet het niet. Maar ik heb het niet bij... Roger Martin Dugard heeft nog andere boeken geschreven, daar ben ik nog niet aan toe. Het is nog niet zo lang geleden in het Nederlands verschenen, dus want het is een turf. Het is fenomenaal. Het is het grootste, mooiste, beste, prachtigste, indrukwekkendste en meest beroezende boek dat ik ooit heb gelezen. Het heeft mij gepakt. Zo. Fantastisch. Ja. Achterover op de buik gevallen. Ja. Hebben we dat allemaal opgeschreven? Dat is heel belangrijk. Hè? Uiteraard. De critici mogen zich niet identificeren. Ja. Je kunt niet elke week een ander worden, maar een lezer... Mag dat doen. Helman heeft over doen. Zijn leeservaring een boek geschreven dat heet 1000 levens. Want elk boek dat je leest, leef je een leven. Ja. Daarom ben ik nu wel een hartstochtelijk lezer. Ik was gisteren nog een negerinnetje. Ik zeg bewust zo, want het speelt zich af in de 19e eeuw met een missie pater. Laat maar eens. Ja. U hangt heel hard. Ja, die hebben we bier. Nou. Omdat er veel te vertellen valt. Maar dat is moeilijk. Want vader en dochter, ja, door andere vrouwen en door gedoe, daar zitten spanningen. En Guy Bogaert die probeert in dit verhaal die spanningen heel erg geraffineerd aan bod te laten komen wanneer ze bij wijze van spreken aan bod moeten komen. Het is niet gezocht. Op een bepaald moment is er een reizend moment waarop iets moet worden gezegd en dan wordt het ook gezegd. Daarom dat ik het een fijn boek vind. Omdat het niet met een brute hand is geschreven om dit soort gebeurtenissen te gaan verklaren. Je moet als lezer een inlevingsvermogen hebben om achter de personages te gaan kijken van wat er kan gebeurd zijn. En om te gaan raden wat er kan gebeurd zijn. Ook al is het vrij duidelijk wat er gebeurd is. En daardoor krijg je een verhaal. En kun je weer gaan identificeren. Ik heb mij bijvoorbeeld geïdentificeerd met de dochter. Ik dacht het al. Nee, want die heeft natuurlijk een nare vader. Hebben wij nare vaders gehad? Ik geef in mijn boeken heel veel voorrang aan de intimiteit. Aan de fijnzinnigheid, de intimiteit die ook in gloed zit trouwens, want dat is ook het mooie aan die vriendschap tussen die man.
En dat is allesbehalve spectaculair. En we hadden het daar straks over de tijdsgeest. En ik geloof wel dat die tijdsgeest meespeelt in de keuzes van lezers. En ook in hoe boekhandelaren daarop reageren. Het is allesbehalve een spectaculair boek. En ik heb de indruk dat men daar vooral tegenwoordig wel op uit is. Als het maar op een of andere manier speciaal is en of hilarisch is. Of baanbrekend of chockerend. En bij voorkeur nog al die dingen tegelijk. Maar een introspectief, fijnzinnig, mooi boek, enfin, dat toch mooi wil zijn, dat een eenvoudig verhaal vertelt tussen een vader en de dochter die van hem vervreemd is en hoe die heel voorzichtig toenadering tot elkaar proberen te zoeken en uiteindelijk ook wel vinden. Ze kunnen niet los. Nee, ze kunnen niet los. Dat is ook weer duidelijk. Hè? Voor we hier langzamerhand vloeibaar worden, ik zie u vloeibaar worden en ik zie u smelten, althans sommigen onder u. We hebben nog één boek te gaan. Kort. Ja. David Vogel. Kan nog hoor. Het is midden dan ja, dat lijkt mij. Ja. Huwelijksleven. En om te beginnen, die David Vogel, dat is inderdaad een man die niemand nog kent of zo. En dat heeft weer te maken met het feit dat die David Vogel, dat die schrijver, om te beginnen is hij overleden in de oorlog. Hij was Joods. Hij schreef dit boek ook, Huwelijksleven, in het Jiddisch. In Auschwitz gestorven. En hij is gestorven in Auschwitz. Dat gebeurde toen nu eenmaal zo. Hij schrijft een verhaal. Ja, hoe moet ik daar nu aan beginnen? Hij schrijft een verhaal van een man in Wenen. Om te beginnen is het een verhaal van een stad ook. We krijgen een heel mooi beeld van Wenen. Het Wenen van voor de oorlog. Die man, die is een jonge man, graag gezien, bewonderd door vrienden en vriendinnen. Heeft het niet breed, maar ja, dat is een jongen met begaafd, verstandig, goed opgeleid. En hij wordt echt door iedereen aanbeden. Maar wat gebeurt er nu? Hij kiest de verkeerde vrouw, terwijl er zoveel vrouwen op zijn weg komen die prachtig zijn, goed soep kunnen maken, elegant zijn, weet ik veel wat. Ja, de dingen die belangrijk zijn in het leven noem ik eerst uiteraard. Goed kunnen koken en soep en zo is toch wel het belangrijkste. Maar die ook zorgzaam zijn. Nee, hij kiest een kreng. Een knauw. Een echt rotsmerig wijf. Die hem doodpest. Die hem volledig afmaakt. Zodanig dat hij op een bepaald moment daar ook moet weggaan. En eigenlijk is dat het hele boek. Is dat het hele boek? Dankjewel, Koen. Ja, dat is het. Maar dat is een huwelijksleven. Daarom heet het ook zo. Want hij trouwt met haar. Wat een dommigheid. En zijn vrienden vinden het ook zo akelig. En hij komt terecht, ja. In de miserie en de ellende. En de zelfkant van de maatschappij. Door haar. Het is allemaal haar schuld. Zal ik eindigen met een citaat van Gerard Reven. Een onbekrompen schenken kon een aanvang nemen. Laten we dat doen. Ik dank u allen zeer. Laten we het op een zuipen zetten.